Als je het seizoen even terugneemt van vorig jaar, wat zijn de momenten die jou bij gaan blijven? Nou, vooral de tijdritten. Ik denk dat het ook daarom een goed idee is dat ik deze test doe. De Tour de France. Mijn eerste Tour de France. En ik denk dat we dat als ploeg gezien hebben heel goed gedaan hebben. Heb jij het ervaren? Ik vond het een spectaculaire ervaring. Dat was een soort van grote reuzenrad waar ik instapte in Rotterdam en in Parijs er weer uitrolde. Mijn leven werd geleid door alles wat moest gebeuren en dat deed ik er gewoon. En als je dan thuis kwam was het van... Ik moet nu zelf eventjes iets gaan ondernemen misschien. Dus ja, dat was echt een enorme ervaring. En ik hoop dat ik me zo heb laten zien dat ik het komend jaar weer in de Tour de France mee mag doen. Dus het circus, dat wil je nog wel een keer doen? Ja, ik heb ook het gevoel dat ik daar tot mijn recht kom. En dat ik mijn kracht kwijt kan. En dat ik ook mijn werk goed doe. Dus ja, dat hoop ik dat iedereen is opgevallen. En dat ik dat nog een keer mag doen. Was het ook een beetje wat je verwacht had van de Tour? Want elke renner heeft daar een bepaalde verwachting van. En dan maak je dat mee? Nou, ik had me op het ergste voorbereid. En dat viel me eigenlijk wel mee. Ik werd niet aan alle kanten eraf gereden. En ik heb gewoon ook bewust keuzes gemaakt om bijvoorbeeld in de bus te gaan zitten en dat soort dingen. Ook omdat ik mijn werk gewoon weet van, ik weet wat ik moet doen. En dan kun je beter gewoon af en toe in de bus zitten. De tijdritten zijn me meegevallen. Dat ik achtste kan worden in een etappe in de Tour, ben ik heel trots op. Dat vind ik wel mooi. En ik hoop natuurlijk als ik nu wat meer aan mijn tijdritpositie ga werken, dat misschien nog wel beter zou kunnen. Dus ja, dat is wel een mooie... Voorjaar, ook even terugkijken, Parijs-Roubaix herinner ik mij, reed jij vrij sterk? Nou, het voorjaar was ik wel tevreden over mijn vorm, maar inderdaad, de uitslag was er niet. En dat is altijd wel jammer, want je kunt alleen maar, uiteindelijk achteraf kun je alleen maar kijken naar de uitslag. En inderdaad, mijn derailleur brak af in Parijs-Roubaix. Dan heb je niks. Terwijl ik gewoon in de kopgroep zat en dacht dat ik de wedstrijd naar mijn hand aan het zetten was, tenminste op dat moment. Het team even bekijken, er zijn wat wisselingen geweest. Hoe ervaar jij dat? Nou, ik denk dat... ik vind het jammer dat Dennis Menschow weg is. Omdat ik denk dat we daar allemaal heel veel van kunnen leren. Natuurlijk is het wel zo dat we iemand in de plaats hebben gekregen die minstens net zo goed is misschien. Robert krijgt meer de kans. Daarnaast denk ik dat we in het voorjaar nog meer versterkt zijn. En een afmaker hebben. En dat is natuurlijk... mooi om... Wat bedoel je, Mattie Breschel? Mattie Breschel, ja. Ik denk dat dat voor het komende voorjaar gewoon echt heel mooi gaat worden. En je weet nooit hoe een koe een haas vangt. En kijk, als je zo iemand in de ploeg hebt, kun je ook meer andere mensen uitspelen. Dus krijg je ook meer kansen. Tot slot, feestdagen komen eraan. Je hebt een mooi gezin, een mooi kleintje, wat mooi op dat stuurtje de Champs-Élysées overging toen. Doelstellingen maak je jezelf ook altijd voor een nieuw jaar. Wat zijn de doelen van Maarten Cialinghi voor 2011? Nou ja, zoals ik al zei, ik wil graag consolideren in de Tour de France. Daarnaast heb ik voor mezelf minstens één top 5 klassering in voorjaarsklassiekers neergezet. En ik wil mij zelf inzetten voor de grote overwinningen in onze ploeg. Mooie doelen. Ja, dat denk ik ook. Dankjewel. Alsjeblieft.